brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down. Nou jongen, veel plezier hè. Dat we beginnen hebben. Wat viest van hem als trainer? Hij is wel goed. Dat hoorde ik vanochtend dat hij 2 keer bij Jong Oranje kampioen en bij het Champions League gevoetbal. Ja, ik zou hem al als trainer willen bij Heerenveen. Ik heb hem nooit getraind, dus ik weet niet wat er. En heel vaak is een beperking het bewegen op zich. Dus ik ging eerst even gewoon eens even hoe het beweegt. Ah ja, en dan geef ik dat omdat er een hoop leren. Het gaat erom dat het mooi is. Hup, hup. Hup, goed zo. Hup. Kom lekker los. Hup, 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 hup. Dit is prima jongen, hij is heel rustig volgens mij. En ik heb wel aardig voetballen, hè? Niet onbelangrijk. Ja, hoe goed ben ik? Ja, af en toe. Ja, ik ben wel goed, maar soms ook met mijn benauwdheid. Dan wil ik te snel en dan wil ik te snel naar voren en naar achteren. En dan krijg ik even een stopje, even rustig in de wedstrijd, even... En toen zei ze van ik speel hier op een heel soort plakken, kan ik spelen, maar waar spelen ze het leeuwst? Ja, voorin is het altijd wel mooi om te spelen, omdat je toch wil scoren. En, ja, afgelopen weekend heb ik 2 keer goals gemaakt. Ja, dat was wel mooi. Teen op, knie op. Nou, pak je een bal. Nou, dan ga je met de bal tussen die balletjes door. Kom maar, laat het maar lopen. Teen op, en nog een keer. Oké. Ha, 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 ha. Het lijkt wel oorlog, jongen. Ja. Het lijkt wel oorlog. Ja, het is heel anders voetbal wat ik eerst heb gedaan. Wat heeft hij eerst gedaan? Nou, ik heb eerst bij een, ja, hoe noem je dat? Ja, gewoon team heb ik gezeten. Bij Bolzwart en Makkum. Maar toen werd ik gewoon, ja, dingen gebeurd en zo. En toen kwam ik hier terecht. Hoezo dingen gebeurd? Ja, uitgescholden. En, ja, dat was niet zo leuk. En toen ben ik hier terechtgekomen. En toen dacht ik van ja, is anders. Maar toen ben ik een paar keer meegetraind en wedstrijden. Ik vond het hartstikke mooi. Tikken, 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 tikken. Niet te hard, want ik moet... Ja. Ik ben hem ook wel rondspelen kennen, hè? Ja. Dus ik ben een oude man. De Special Olympics komen eraan, hè? Ja. Heeft hij zin in? Ja, ik heb wel erg zin in. Het is de eerste keer dat ik zoiets meemaak. En ja, afwachten hoe het allemaal een beetje gaat lopen. Ik heb er wel zin in. Hoe stelt het die voor? Ja, wel groot. Wat ik allemaal een beetje hoor, er komt er best wel veel mensen op af. En het is voor hun ook een geweldig moment, hè, dat je zit van weer samen. Dus wat oren meestal met Olympische Spelen of met een WK of zo, dan hebben wij ook zo'n groot evenement. En dat is denk ik heel goed van je vertrouwen. En bam! Oeh, Jeff, hij maar op een goal. Als het net op een goal is, is het nooit een goal, Jeff. Gewoon winnen en dan gewoon met elkaar plezier hebben, met het hele team. En gewoon een leuke avond en een leuke dag en sportief blijven. En, ja. Oh jongen, dat kan zeker goed kop als Kenny Octiba. Hey. Ja. Kenny Octiba er net in over de uitering. Hup. Het is van begonnen, hè? Bedankt, goed zo. Ja, klasse. Papa? Ja. Hoe is hij? Oh, net slecht. Hij kan wel aardig voetballen, hij is sterk. Hij had wel redelijke techniek. Hij beweegt nog wel heel aardig. Ik vind dat het prima doet. Ik jette dat hij Otikba wel vervangen kan. Ja, met koppen. Ja, hij kan koppen als de beste. Fantastisch. Nou Jeffrey, hoe weer het? Goed, leuk. Ja, ik heb een goede training gehad. Otikba kan maar inpakken. Ja, dat kan wel inpakken. Jeffrey en Foppe, een goed team. Ja, het is wel niet team, maar het is wel heel leuk.